Boos met doof. Doof jiet Jap en Hans had me zo uitwoord beleefd. An dessen einen Tag vertelt Doof zijn vriend wie hij zijn Piet mohaf aangeleerd. Wenn hij ter het Piet zeer, Halleluja, dan breekt dat ganz kort. En wenn hij zegt, prijs dem Herrn, dan sah dat mal so an. Zijn vriend stond ganz dichtbij en jeet jucht dat Piet uit dat hem hängen wird. Dat Piet verviert zich en Doof kon maat. Doof had zich zo in verviert, dat am dat rechte woord nu nicht bifalt, om dat Piet mo brengen. Dat Piet raunde glikt naar einen afgrund. Nog in de laatste seconde val am dat woord bij Halleluja, en dat Piet breekt. Doof vreet zich zo, dat hij zeer, prijs dem Herrn, en dat Piet zaad aan hem de afgrund neemt. Doof hielt en Jap wollen ihre Großmama einmal ein Geschenk machen. So hatten schof sie Kladjes in de hängen ab, en doorheen war het sich einig, hij würde die een nieuw huis kopen. Jap meint, hij würde die een nieuwe Kuh kopen. Doof wist aber nicht, wat hij ar soll geben. Schließlich kauft sich ein Papier, der die ganze Bibel auswendig absagen kann. Die Großmama sagt zu Jid, dat Huis wat du mir gegeben hast, ist aber so viel zu groß. En te Jap sagt sie, den ihr Kuh verstehe ich nicht mal zu fahren. Doof aber, sagt sie, den Hundsbroden, der schmeckt mich schon. En nu draai ik hierna en hierna en dan lacht hij er bestemd dood waren.